vind het schandalig. Ik denk dat de FIFA zich de testen daarmee heel goed vult. En voor de rest, ja jongens, nee, het gaat nergens meer. Voor de normale supporter is het allemaal niet met betalen. En, ja, we hebben besloten dus om daar niet mee te doen en gewoon achter de tv te kropen toe. Al meer dan 30 jaar trekken de Oranje-fans uit Margraten het Nederlandse elftal achterna. De collectie van de Oranje-fans zal dus niet uitgebreid worden met souvenirs van het WK in 2026. Iemand die wel nieuwe aanwinsten kan scoren is Jeroen Klinkers uit Geleen. Ja, gewoon wel, ja. Dat is, het oranje hart ligt toch heel diep bij mij en ook bij onze groep. Als Nederland de finale haalt en we zouden er winnen en ik zou er niet bij zijn, dat vergeef ik mezelf nooit. En dat is ook weer niet in geld te betalen, zou ik maar zeggen. En het klinkt heel raar, als dat een passie is wat zo zoveel jaar is. De ene gaat een wereldreis maken en dan geef het geld eraan uit. Ja, ik geef het dan door aan uit. Ja, het was geweldig allemaal. Maar het is natuurlijk toch jammer dat men zo allemaal moet missen eigenlijk door het verloren. Ja. Belachelijk.